Schade geleden door PFAS. De overheid is naar je op zoek. Dit is gewoon een mogelijkheid voor mensen om dat nu te melden. En het allerbelangrijkste voor ons als overheden is om te weten om hoeveel schade het gaat. En of wij mogelijkheden zien om dat ook juridisch te verhalen op de bedrijven. En het geldt dan overigens niet voor gezondheidsschade. En verder in het nieuws vandaag. Oh ja, de waterschapsverkiezingen. En eindelijk weer carnaval. Goedenavond. De provincie gaat inventariseren wie er schade heeft geleden door PFAS. Dat werd vandaag bekend tijdens een bezoek van minister Harbers en staatssecretaris Heijnen aan Middelburg. De provincie roept mensen op om zich te melden om zo een goed beeld te krijgen van hoe groot de schade eigenlijk is. Een politiek zware delegatie bezocht vandaag de abdij in Middelburg. Minister Harbers en staatssecretaris Heijnen, beide van het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat, spraken met gedeputeerde Dick van der Velde over PFAS, de potentieel gevaarlijke chemicaliën, die onder andere vanuit Vlaanderen via de Westerschelde Zeeland instromen. Onderdeel van het overleg was een oproep tot het melden van economische PFAS-schade, zoals door de visserij. Dat zou een potentiële schadepost kunnen zijn als je daar economische schade van ondervindt. Maar het kan op tal van andere, misschien dat andere bedrijven schade hebben of particulieren. Dit is gewoon een mogelijkheid voor mensen om dat nu te melden. En het allerbelangrijkste voor ons als overheden is om te weten om hoeveel schade het gaat. En of wij mogelijkheden zien om dat ook juridisch te verhalen op de bedrijven. Het gaat vooralsnog over het inventariseren van zakelijke schade. Mensen die denken gezondheidsschade te hebben opgelopen door PFAS in hun lichaam, kunnen nu niet terecht. Nou, uiteindelijk van de effecten op gezondheid weten we veel, maar ook nog lang niet alles. Er loopt een groot volksgezondheidsonderzoek met het RIVM. Dat doen we samen met het ministerie van VWS. En we moeten daar eerst meer van weten voordat je daar ook weer de vervolgvragen over kunt beantwoorden. Het melden van economische schade betekent niet zonder meer dat er ook vergoed gaat worden. Er zal nog heel wat water door de Westerschelde stromen voordat de mogelijke vervuilers uit zichzelf, dan wel gedwongen door een rechter, over zullen gaan tot het uitkeren van een schadevergoeding. Delta Energie verlaagde de prijzen voor stroom en gas per 1 april met bijna de helft. Voor stroom hoeft 56% minder betaald te worden en voor gas 42%. Voorlopig zullen de meeste huishoudens daar trouwens niet veel van merken vanwege het ingestelde prijsplafond. Maar voor mensen en bedrijven die meer verbruiken dan die grens heeft het wel gevolgen, in positieve zin. In de zomer hoopt Delta een nieuwe daling aan te kunnen kondigen. Opnieuw horen 7 Zeeuwse restaurants bij de Nederlandse culinaire top. Dat bleek bij de presentatie van de Gomio-gids vandaag in Utrecht. Het is haast geen verrassing meer dat Interscaldus uit Kruiningen gedeeld met de Libreien in Zwolle op één staat. Maar speciale aandacht was er ook voor Nick Bril uit Terneuzen. Hij heeft als chef en eigenaar van de Jane in Antwerpen de prijs gekregen voor Nederlands beste chef in het buitenland. En wil je nou weten wie er in Zeeland nog meer bij de culinaire top hoort? Kijk dan even op onze site. 12 partijen hebben zich in Zeeland aangemeld voor de waterschapsverkiezingen. 15 maart is dat, tegelijk met de verkiezingen voor Provinciale Staten. Op het stembiljet van het Zeeuwse waterschap vertrouwde namen, maar ook opvallende nieuwkomers. En voor de deur van het waterschap staat collega Ariane Lafort. Ja, Ariane, verkiezingskoorts bij de waterschappen, daar lijkt zoals gebruikelijk niet echt sprake van, hè? Nee, Floris-Jan, kiezers vinden het allemaal niet zo interessant. Hè? Die denken, ja, verkiezingen. Het waterschap moet toch wel gewoon zijn werk doen. Hè? Als het gaat over dijkonderhoud, onderhoud van wegen in de polder of de waterstand in de sloten. En bovendien zijn er ook veel vaste zetels waarop kiezers toch geen invloed hebben. Maar politieke partijen kunnen de organisatie toch wel degelijk een richting induwen. En een van de partijen die dat echt wil gaan doen is nieuwkomer Lijst Blanco op plek 12. Bij de waterschapsverkiezingen ga ik me inzetten tegen de groene gekte. En stop de groene leugen is de slogan. En een van de belangrijkste leugens van het moment is wel de klimaatcrisis. Er is geen klimaatcrisis. En, waarom denkt u dat? Ja, waarom zou ik het wel denken? De klimaat is... Temperaturen stijgen, ja, poolkappen smelten. De poolkappen smelten niet. De Noordpool is wat minder ijs. En de Zuidpool, hoe groeit de hoeveelheid ijs juist? Bij de inschrijving ging het mis, want Blanco Lijst is eigenlijk Forum voor Democratie.
Ik geloof dat ze op het hoofdkantoor in Amsterdam maar niet konden besluiten of ze mee zouden doen. En uiteindelijk waren we toen te laat om die naam geregistreerd te krijgen. Op het stembiljet staat ook water natuurlijk. Populair bij andere waterschappen, maar hier maar 2 zetels. Nu er meer aandacht is voor milieu en klimaat wil de partij ook in Zeeland gaan scoren. Zo'n waterschap heeft enorm veel dijken, enorm veel wegen met bermen die op een andere manier beheerd zouden kunnen worden. Meer Laat maar groeien en bloeien. Ja, meer ruimte voor biodiversiteit. Dus geen strakke groene biljartlakens het hele jaar door. Maar bloemrijke dijken bijvoorbeeld. En dat vraagt om een ander maaibeleid bijvoorbeeld. Op veel plekken in Nederland gebeurt dat al. In Zeeland is dat echt mondjesmaat van de grond gekomen. Maar ook traditionele partijen doen mee aan de Zeeuwse waterschapsverkiezingen. Zoals de VVD, die op de centjes van de Zeeuwen wil letten. We staan hier in het dorpje Paal. Dat is prachtig gelegen aan de Westerschelde, hier vlak achter ons. We kunnen hier achter ons de dijken zien. Hiernaast ligt het Schor. Nou, dat blijft in ieder geval. Dat is ook buitendijks gelegen. Maar de dijken die zijn zeg maar afgekeurd en die moeten worden verhoogd. En dat is op verschillende plaatsen in Zeeland, niet alleen langs de Westerschelde, het geval. En het Rijk betaalt een heel groot deel mee. Maar hetgene wat de inwoners moeten betalen via het waterschap is nog veel te hoog voor Zeeland, voor het aantal inwoners. En als VVD zeggen wij, dat kan niet zo langer. Het Rijk moet betalen. Inderdaad. Ariane, nog even terug naar jou. Gaan wij deze partijen nou echt terugzien in het dagelijks bestuur van het waterschap? Want dat kan dus echt dan wel politieke richting gaan geven, begrijp ik. Ja, dat moet natuurlijk de uitslag van de verkiezingen leren. Duidelijk is wel dat er meer ruimte komt voor politiek in het waterschap. Want zoals gezegd, er waren in het verleden veel vaste zetels voor boeren, bedrijven en ook natuurorganisaties. Het aantal vaste zetels neemt af. En dat betekent dat er meer ruimte komt voor die politieke gekozen partijen. Het waterschap, zou je kunnen zeggen, wordt politieker, wordt democratischer. Wat het interessanter maakt voor de kiezer. Ariane, dankjewel. Stevige kritiek op het Zeeuwse burgerberaad over de zorg dat dit weekend van start is gegaan. Adviesorgaan G1000 organiseert veel van die burgerberaden, maar vindt dat het in Zeeland niet goed gaat. De Zeeuwse gemeenten die het beraad hier organiseren willen niet tekenen voor onafhankelijkheid van dat beraad. En G1000 vindt daarom dat het dan geen burgerberaad zou mogen heten. De Zeeuwse Zorgcoalitie herkent zich niet in de kritiek en vindt dat er onrealistische eisen waren. Dat is de dag dat we eigenlijk bijna alleen maar mannen in de winkel zien. Je kan er bijna niet omheen. Morgen is het Valentijnsdag. Voor bloemenwinkels een van de drukste dagen van het jaar. Ja, topdrukte. Hard werken. Alles klaar krijgen voor morgen. Vanmiddag komen de verse bloemen grotendeels nog binnen. En dan hebben we morgen echt goed gereed staan met een winkel vol met verse bloemen. En die bloemen zijn een stuk duurder geworden, maar dat houdt de klanten niet tegen. Vraag en aanbod bepaalt de prijs. En ja, de rode rozen die wil iedereen hebben op die dag. Ja, die zijn een stukje duurder. Ja, dat is niet anders. Hoeveel duurder zijn de rode rozen? Echte mooie rode rozen gaan wel tegen het dubbele als de normale prijs. Zo'n dag als morgen, ja, daar hoort gewoon een bos bloemen bij. En daar wordt dan niet echt op bezuinigd. Vanwege de hoge energierekening voor de Nederlandse bloementelers is de kans wel groter dat je rozen dit jaar uit Afrika of Zuid-Amerika komen. Een storm en 2 jaar corona. Het heeft er ingehakt bij de wagenbouwers van carnavalsvereniging in Sas van Gent. 3 jaar moesten ze hun creaties in de loods laten staan. En dit jaar mogen ze weer, maar van een echt carnavalsgevoel is nog helemaal geen sprake. Ja, het heeft zeker wel wat veranderd. Je ziet toch dat mensen liever thuis zijn of andere dingen doen dan een wagen bouwen. En dan zie je toch dat de ledenaantallen wat teruglopen. Maar goed, je ziet het ook. Er staan prachtige wagens. Dus voor nu gaat het zeker wel goed komen. En ik weet zeker, de komende jaren gaan mensen het gewoon weer terugvinden. Frustrerend, heel frustrerend. Maar we hebben gemeend om met onze club door te blijven bouwen. Om ook bij elkaar te blijven. En we zijn blij dat dat goed gelukt is. Ja. En hoe hard sta je weer te trappelen voor dit jaar? Ja, enorm hard. Het leeft bij die jongens. Het is nou nog, het is tijd dat we naar buiten kunnen. We zijn de Bagen ook beu. Na 3 jaar ben je een onderwerp beu. En na een jaar eigenlijk al. Dus we zeggen het krenk moet buiten. Dat was eigenlijk het meest lastige van de corona. Je leden behouden. Ja.
Plus dat ze natuurlijk ook de carnaval niet gehad hebben. Hè? Dus het gevoel ebt ook een beetje weg. En dat is echt wel een nadeel van corona. Maar denk jij dat als dit nou eenmaal gewoon doorgaat en iedereen ziet weer hoe mooi het is, dat dat weer gaat veranderen? Ja, richting de carnaval op beginnen te kriebelen. Dat is wel heel mooi om te zien. En dan zie je ook wel het keertij van de corona in. Carlo die is onze piepschuimer. Carlo die geeft eigenlijk de vorm aan de wagen. En daarna bekleden we het met een soort van papier-maché. Alleen is het dan op basis van houtlijm gemengd met behangplaksel. En dat is eigenlijk voor de hechting en voor de stevigheid iets beter. Wat wordt dit? Dit wordt een boom die eigenlijk vroeger als stormram werd gebruikt door de Romeinen. Alleen hebben wij er dan een Romeinse soldaat in verwerkt. Dus die zit eigenlijk als het ware in die boomstam en die gaat het Gallische dorp aanvallen. Een groot deel van de wagens is 3 jaar geleden al gebouwd. Maar een wagenbouwer wil eigenlijk maar één ding: bouwen. Je bent eigenlijk wel uitgekeken op deze bouw. De trekker had in origine een heel ander iets geweest. Maar uit verveling en tijd die we over hebben, hebben we hem gewoon weggedaan en een hele nieuwe creatie gemaakt. Ook carnavalsvereniging De Ventjes is deels opnieuw begonnen. Zij pakken dit jaar extra groot uit. Een oud-prins zei altijd, we hebben de schoonste optocht van Sas van Gent. En wij gaan dus onze eigen schone optocht maken. Dus dat betekent vanaf de stoetopstellers tot de wegafzetters, tot een eigen koets, tot politiegoor, tot een eigen prinsenwagen. We hebben een harmonie geregeld. Onze eigen schoonste stoet in Sas van Gent. En voor Prins Carolus is de optocht het absolute hoogtepunt. Die hebben we natuurlijk zo lang moeten missen. Ja, en het is natuurlijk ook een fantastisch zicht als die optocht de bocht omkomt in de Stationsstraat. Ja, dat is prachtig. Dat is echt mooi. En daar kijk ik echt naar uit. Het was in de vroege ochtend nog wat heiig en mistig, maar de zon was daarna zeker dominant. Daarmee werd het zacht, 9 tot 12 graden. Vannacht opnieuw nevel of mist en dan morgen weer opnieuw zonnig, met 's middags temperaturen rond 11 graden. En op onze site kun je nu lezen over Leo Adriaanse uit Kloetingen. Op een filmfestival in New York werd hij verkozen tot beste acteur voor zijn spel in de Zeeuwse speelfilm Restaurant La Vérité, Garden of Eden. De film werd ingezonden door de Zeeuwse regisseur Ben Floren. Er zijn ook beelden uit Kloetingen en Nisse te zien in de film. Meer daarover dus op onze site. Ik wens u voor nu nog een hele fijne maandagavond.